Goeiedag, dames en heren. Daar ben ik weer. Het spijt me dat ik het op deze manier doe, maar zoals misschien bekend, ik moest een paar dagen uitlandig zijn en ik ben dus nu ook in verplichte quarantaine, zoals het hoort. Even een update van de laatste ontwikkelingen met betrekking tot COVID-19 op Curaçao. Gisteren waren er 60 resultaten bekend, laat. Van die 60 hebben we 10 mensen die positief testen. Dat zijn 10 nieuwe gevallen erbij. Dat brengt het totaal op vanaf maart 88 positieve gevallen. Waarvan er nu 48 actieve gevallen zijn. 39 zijn hersteld. 1 is overleden en 1 is, er is nog een pending case, die hebben we nog niet gerapporteerd. Van die 10 gevallen die erbij zijn gekomen, zijn er 3 die we terug kunnen herleiden tot een reeds eerder geteste positief geval en 7 waarbij dat nog niet mogelijk was. Wat houdt dat voor ons in? Zoals u heeft gemerkt de laatste tijd, sinds dat wij lokale transmissie hebben op het eiland, dat neemt mondjesmaat toe. Nu hebben we voor het eerst op 1 dag met 60 casussen 10 gevallen die bijgekomen zijn. Daar moet ik van zeggen, dat komt deels ook door die contact tracing. Als we dat doen zoals het hoort, is het juist de bedoeling om meer gevallen te detecteren en te isoleren om te zorgen dat zij voor minder verspreiding kunnen zorgen. Dus aan de ene kant is het oké. Na 3 daarvan was dat. Er waren nog wel 7 gevallen bij die we nog niet hebben kunnen herleiden. Dat zijn mensen die spontaan zijn gekomen omdat ze klachten hadden, dat dat de reden was waarom we hun hebben getest. Maar wat zien wij? Wij zien net zoals wat er in Nederland ook werd gezien, we zien dat hier op Curaçao ook, dat de gevallen die wij krijgen, dat de verplaatsing van de bron meer en meer de thuissituatie is. En misschien kunt u dat herinneren, we hebben al de clubs gesloten, we hebben gezegd grote agglomeraties van mensen bij elkaar, dat moeten we proberen te voorkomen. We zoeken ook naar maatregelen die we kunnen treffen die toch minder impact hebben op de economie als geheel en toch effectief genoeg zijn om de verdere transmissie van de ziekte te proberen in te dammen. Vandaar dat we daar ook een evenwicht en balans in vinden. We zien dus de verschuiving een beetje dat het ook plaatsvindt in de huiselijke sfeer. Ook gisteren was er sprake van mogelijk een feestje. Ik zeg niet dat alle 7 betrokken zijn geweest bij het feestje, dat is beslist niet zo. Maar in de casussen voorafgaand daaraan was er ook een keertje een sprake van een feestje, of meerdere keren een sprake van een feestje. Dus we zien toch wel ook dat feesten in de huiselijke sfeer, in de huiselijke setting, een bijdrage levert tot die verspreiding. En dat is de reden dat wij nu over moeten gaan tot maatregelen treffen dat feesten ook in de huiselijke sfeer liever niet. Een andere maatregel daarbij is dat we toch willen stimuleren dat mensen zoveel als mogelijk thuiswerken als dat kan. Dat toch wel meer gestimuleerd kan worden als dat tot nu toe werd gebeurd. En ten derde dat we zeggen, als je niet in staat bent om die social distancing te houden, de fysieke afstand te houden van 2 meter, als jij in gesloten ruimtes bent waarbij er toch weinig ruimte is, waarbij het niet goed mogelijk is om die afstanden te houden, dan is het wel aanbevelenswaardig om daar dan in ieder geval wel een mondmasker op te hebben. Dat hebben we gedaan voor de airport al, we hebben het gedaan ook voor kleine busjes, maar nu zeggen we dat meer in het algemeen. Als je binnenwerkt en die afstanden zijn niet goed van elkaar te houden, omdat dat juist in de privé en in de mogelijke werk, maar met name sociale sfeer thuis, dan liever mondmaskers dragen, zeker als het gaat om mensen waarbij je niet veel contact mee hebt en ze komen over de vloer. Daarbij komt nog, maar dat moeten we bespreken eerst met alle stakeholders, dat we natuurlijk ook kijken naar plekken waarbij we een groter aantal mensen hebben toegestaan, dat we daar ook iets aan moeten doen. Dat gaat over stadions waarbij meerdere mensen mogen gaan, maar we weten dat bij de ingang en uitgang, dat daar toch wel grote groepen toch wel bij elkaar komen. Ook daar bij de snacks en bars waarbij men versnapering of drinken kan kopen, dat daar ook een probleem kan zijn. Daarvan vragen we ook, er moet geprobeerd worden met crowdmanagers dat toch meer uit elkaar te houden. Als het zitten in de stadions toch meer verspreid uit elkaar. En ook aanbevelenswaardig om ook daar die mondkapjes op te doen, zeker bij ingang en uitgang.
En als je bij elkaar komt om voor de bar te staan, et cetera, waar de boel mensen bij elkaar zijn, is het aan te bevelen om daar ook mondmaskers op te hebben. Hetzelfde geldt voor begrafenissen en ook voor kerken. Toch eerst met de stakeholders erover praten. Is het mogelijk om toch te houden aan de beperkingen? Het zingen is toch een probleem. U weet dat zijn mogelijke superspread events. En misschien ook aan te bevelen omdat je binnenin zit en als die afstanden niet van elkaar gehouden kunnen worden, ook daar mondmaskers doen. Maar nogmaals, we gaan eerst met die stakeholders daarover praten. Met de kerken, met de geloofsgroepen, met de mensen van de sportverenigingen, et cetera, om te kijken hoe we dit het beste kunnen aanpakken. Goed, dat zijn dus de komende maatregelen. Een verzoek aan ons allemaal om ons iets beter te houden aan die algemene richtlijnen die u allemaal al kent, waar we het maanden over met elkaar hebben gehad. Probeer afstand te houden. Als het niet lukt, toch een mondkapje op. Als je buiten loopt en je kunt afstand houden, geen probleem, dan hoef je geen mondkapje op te hebben. Maar zodra je binnen bent en die afstanden kunnen niet gewaarborgd worden, dan liever wel. Geen feesten thuis. Niet al te grote partijen, grote conglomeraties, blijf liever weg. Probeer daar niet te zijn. De logica erachter is, we hebben lokale transmissie op het eiland. We weten niet hoe wijdverspreid het is. Je moet ervan uitgaan dat het wijdverspreider is dan wat we denken. En dus is het mogelijk dat je het toch aan elkaar overdraagt. Dus vandaar deze maatregelen. Ik hoop u hiermee in ieder geval voor eerst voldoende te hebben geïnformeerd. En dan zien we elkaar wel weer een andere keer. Voor nu een prettig weekend en tot ziens.